Nee, zij is een dok. Salut gaat hij. Wat is jouw naam? Jordan. Jouw naam is Jordan. Ah, wat salut gaat hij? Ja, ik is een gataille. Ik is jouw gataille. Gaat hij, Leo. Kijk hier. Het je een mooi meisje kunnen samen, jullie? Is net pil, net man. Als niks meisje kunnen zijn hele area niet. Maar kijk hier. Wat ik zoek, nee, ik ga die bij die gezicht. Ik ga het bij steren. Als hij gepakt is, ik is haar. Die gezicht min niks. Hij denkt, het zal ooit geworden van een trolley steren. Ja. Moet hij een wijntje wees om te stoot. Mijn bra. Mijn bra. Jullie- Wat praat zij? Kijk hier. Zara, niks laten hebben jullie niet. Mijn braad, die goed jasjes. Die goed het steren, maar die probleem is, ja, die gezicht. Die gezicht, mijn braad. Hoe lijkt je gezicht? Gezicht lijkt zo'n politician, mijn leidie. Allemaal vals belofte hier. Ze is nog als je beet, ook niet. Dat is altijd zo, bro, maar is. Ze weet dat ze klagen eten en die. Ja, maar ik wil niks zeggen, niet. Oké, kan ze aan de taal praten? Kan ze Kosa praten? Kijk, zij. Hoe denk ze krijg ik die meisjekennis, mijn bro? Mijn broer, hoeveel talen kan zij praat? Zeker 7 talen, mijn bro. 7. 7, ja, mijn huistaal, Afrikaans, Kosa, English. En wat nog? Somali, Somali en wat nog? Swahili, Een beetje Swahili en wat nog? a little bit Arabic, A little bit Arabic, mijn bro. and Tonam, halat. Ah, een beetje Toon. My broer, I can see ya. That's why everything is swelling from in front. There's too Ja. much knowledge there in that kop. Je moet ervan